Zij is door de Rijn de dragste veert vol wetter rekken. Daar troch wie het goed te zien hoe het plan er uiteindelijk uitkomt te zien. Er kwamen nachts meldings van bewoners van het Monai dat het wetter op de Rhône dreigt te rennen. Voor de gemeente Smellingeloon reden om dompelpompen in te zetten. Verderop verzakken de groen door de Rijn en rekken er een auto in een gat. Die is toch bergers loslutsen. De dragste veert is pas in 2016 klaar, maar een kanovader kon het allemaal zijn kano als allereerste in het wetter varen. Ik denk niet maar erin. Nou, vaak dat ik het wist, het zijn al die meisjes. Het zijn al die foto's te stellen en ze willen aan het filmen. Schitterend. Ik moest al wat zien hoe die kano. Het is een Canadese. Super stabiel. En ik ben gewoon nieuwsgierig, ja, eerder gehoord. Ja, dat ben gewoon helemaal super. Is het ook nogal wat, hè? Is ook nogal wat. Ik maak nog wel even onder de douche, maar dat komt genoeg. Dat komt gewoon. Ik ga gaan auto. Weer. En nog meer problemen in Drachten. Ze ronden naar je parkeergarage onder het Riethoesplein onder wetter vanwege een stikkende pomp. De plakken dat het meeste wetterstier binnen maar linten nazet. Er is nevens de gemeente Smellingeloon geen skeer ontstien onder garage of onder parkeerde auto's. En dit weer nog net alle Rijn. Van jong, vannacht en morgen thuis wordt er weer een protte Rijnwetter verwachten.